hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Zo dadelijk moeten we nog uit bedelen gaan. Of anders. Wie zou dat nou zijn? Ja? Hé, er is niemand. En wat is dat? Vruchten, groenten. Oh, we zijn gered, kindertjes. Oh, wat maak ik de mensen toch graag blij. En nu? Dan moet ik een andere goede daad gaan doen. Smurfjes van me, morgen is het feest van de overvloed. Mijn lievelingsfeest. Zoals jullie weten, vieren we elk jaar dit feest doordat ieder wat lekkers klaarmaakt en dat vervolgens met de anderen samen opeet. Oh, wat spannend is dat toch? Wat maken jullie voor het feest klaar? Komkommerpudding, regenboogsorbette. Yeah. Smurf bij je verrassing. Wat ga jij voor het feest klaarmaken, Smurf? Wacht maar af. Ik ga nu mijn geheime bestanddelen bij elkaar zoeken. Tot Smurf ziens. Oh, wat jammer. Iemand is een emmer vergeten. Van wie zou die toch zijn? Oh, alle vlieren fluiters, ik kan niet meer loskomen. Hé, daar heb je iemand. Wat zullen mijn augurkentaarten morgen een knaller worden? Hé, hallo daar. Hé, wie zei dat? Ik. Wie ben jij? Ik ben Ginilda, de goede vee. Je bent een ei van Karkamels vallen gelopen. Ik smurf je zo naar beneden. Wow. Alle vlierenfluiters, ben je in orde? Dat gaat alweer. Je bent zo behulpzaam voor me geweest. Je mag een wens doen als je wilt. Een wens? Wat smurvig. Ik ben vooral erg goed in etenswensen. Echt waar? Nou, ik ook. Vooral als ik het zelf moet eten. Dan krijg je iets om te eten. Alsjeblieft. Oh, je kan wel zeggen dat het iets is, maar wat is het? Het is een toverpapketel. Wow! Als je ooit honger krijgt, hoef je alleen maar het volgende te zeggen. Kleine ketel vol met pap, laat mij smullen hap voor hap. De ketel maakt net zoveel pap als je op kan eten. Verrukkelijk. Jazeker, het is een oud familierecept. En als je genoeg hebt gegeten, dan hoef je alleen maar te zeggen... Kleine ketel vol met pap, ik hoef nou niks meer, want ik knap. En hij houdt vanzelf op. Gemig, dat moeten de andere smurven zien. Die bloemen staan daar werkelijk heel mooi op die tafel, Smurfin. Oh, dank u, grote Smurf. Hey jongens, kijk eens wat ik heb. Wat is dat? Het is een toverpapketel. Een toverpapketel? Ja, let op. Kleine ketel vol met pap, laat mij smullen hap voor hap. Oh. Ja, wat fantastisch. Smurfig. Hoe kom je eraan, Smul? Die heb ik van een goede vee gekregen. Nemen jullie maar zoveel je wilt. Ik moet aan het werk voor morgen. Jam, jam, verrukkelijk. Kom erin.
Je toverpapketel is erg snuffig, Smul, maar hij houdt ons werk voor morgen wel heel erg op, hoor. Sorry, Smurfin, laat hem maar staan. Het is magnifiek, mag ik nog wat hebben? Ik ook. Ik ook. Oh nee, zo ben ik morgen nooit klaar. Poeh, wat een dag. Ik heb zoveel pap uitgedeeld dat ik gewoon geen pap meer kan zeggen. Ik kwam toevallig langs en ik vroeg me af of je misschien ook... Nee, het is uit met de pap. Kom morgen maar terug. Wat zou er met hem aan de hand zijn? Ik wilde alleen maar een beetje pap vragen. Maar als hij zo'n slecht humeur heeft, laat dan maar. Bovendien, wat kan het mij eigenlijk ook schelen als Smul het vertikt om mij die heerlijke pap te geven? Natuurlijk zegt grote Smurf dat we alles tegelijk moeten smurfen. Maar denk je dat dat uitmaakt voor Smul? Oh, nee. Kijk, als ik zo'n ketel hier zou hebben, zou ik er heel goed op letten dat niemand tekort zou krijgen aan... pap! Natuurlijk. Waarom heb ik daar niet eerder aan gedacht? Ik bewijs hem alleen maar een dienst. Hij is trouwens toch niet oud genoeg om de verantwoordelijkheid van een toverpapketel aan te kunnen. Dit is veel beter voor iedereen. En vooral voor mij. Ah, kijk, daar is hij. Zo, eens even kijken. Hoe werkt dat ding ook alweer? Was het... Nee. Oh ja, ik weet het weer. Kleine ketel vol met pap. Laat mij smullen, hap voor hap. Je moet het feest van de overvloed nooit op een lege maag vieren. Kleine ketel vol met pap, laat mij eten hap voor hap. Hé, wat is dat nou? Ben je doof? Ik zei, kleine ketel vol met pap, laat mij smullen hap voor hap. Klopt iets niet, ik zal eens kijken. Hé, hey, ik zit vast. Haal me eruit. Au! Hé, wie kan me eruit halen? Ik heb niks anders dan problemen gehad sinds ik hem van die vee heb gekregen. Oh! Help! Help! Dat was lang geleden dat ik zo'n heerlijk ontbijt heb gehad, zeg. Maar meer zou ik echt niet op kunnen. Dat was genoeg, papketel. Niets meer, dank je. Ik zei dat het genoeg was. Oh nee, hoe moet ik hem nou stoppen? Alsjeblieft, klein papketeltje, heel erg, alsjeblieft. Grote Smurf! Grote Smurf! Brilly, wat is er? Behalve dan dat je helemaal onder de pap zit. Het is vreselijk, zo vreselijk. De papketel stroomt over en ik heb alles geprobeerd. We moeten Smul zien te vinden. Hij alleen kan er een eind aan maken. Grote Smurfheid, het is echt menus. Help me dan toch, help! Ik haat roze pap. Wat moeten we toch doen? We moeten het dorp evacueren. Brill, breng jij baby in veiligheid? Ja, grote Smurf. O jee, mijn memoires, die zijn verloren. Lol, ik moet mijn memoires hebben. Haal jij baby? Schelde, ga baby halen. Ik moet mijn verrassingen redden. Klungel, ik moet mijn meesterwerken redden. Haal jij de bébé, mon ami? Oh, oké. Okay. Oh, jee, wat is een bébé eigenlijk? Oh, wat verschrikkelijk. Weet iemand eigenlijk hoe dit begonnen is? Ik was bezig met een experiment en... Grote Smurf, waar is baby? Brill, ik had je gevraagd baby te halen. Ja, dat klopt, maar ik heb het Mol weer gevraagd. En ik aan Schilder. En ik aan Klungel. Waar is de baby? Baby? Oh, ik snap het. Dat was baby. We moeten baby vinden. Kijk! Daar is hij. Oh, nee! Hou me, baby! Oh, het is mijn schoof! Oh. Mama!
ben je dan gekomen, baby Smurf? Smurfjes van me, we moeten Smul vinden. Hij alleen kan die pap tegenhouden. Lol, muziek, Smurf in. Ja, grote Smurf. Ga Smul zoeken. We proberen de pap tegen te houden. Pak een schop, iedereen. Help, help van Blauw. Alle vlierenfluiters. Wat is hier aan de hand? Oh, bedankt. Heel erg bedankt. Dat treft. Je bent precies de Smurf die ik kan zoeken ben, zeg. Ik? Hoezo? Nou, tegenover het bos heb ik een weeshuis ontdekt. Het zit vol kindertjes die honger hebben. En ik vroeg me af of je de ketel niet af wil staan, zodat ik hem aan die kindertjes kan geven. Ik wil hem graag afstaan, maar hij is geloof ik een beetje kapot. Maar dat is niet de ketel die ik je gegeven heb. Oh, Smilly, Smilly! Jouw ketel overstroomt het hele dorp met roze pap. Ja, vlug! Jij, Mich. De ketel staat in Brilly's huis. Nu, Smurl. Kleine ketel vol met pap. Ik hoef nu niet meer, want ik knap. Nou, hij houdt op. Ik heb jullie wel veel last bezorgd. Maar deze ketel komt heel goed van pas in het weeshuis. Daar ben ik van overtuigd, Quinilda. Fijn, Smurfkes. En ook nog bedankt van de weesjes. Maar nou ga ik er vandoor, hoor. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Jij grote Smurf, het feest is helemaal verpest. Maar we hebben wel genoeg pap. Ja, dankzij Brilly. Het schiet me net te binnen dat er iets heel belangrijks is waar ik meteen mijn aandacht aan moet wijden. Het kan niet langer wachten, hoor. Brilly, nog afgezien dat je die ketel niet had moeten pakken, moet je nooit met iets beginnen waarvan je niet weet hoe het afloopt. Het spijt me, grote Smurf. Ruim de rommel nu maar op die je hebt gemaakt. Maar grote Smurf, hoe moet ik nou? Geen smoesjes vooruit. Ik help je, Bril. Bovendien heb ik nog niet eens ontbeten.